Van het kabinet mag het voortaan best permanent wonen op vakantieparken als oplossing voor de grote woningnood. En verder in deze Zeeland nu. Nieuwe proef met kortere opleiding. En Biervliet zet zich schrap. Goedenavond. Het is in Zeeland regelmatig onderwerp van discussie. Woningen op vakantieparken die stiekem permanent bewoond worden. Zeeuwse gemeenten namen de afgelopen jaren maatregelen om dat soort illegale praktijken te voorkomen. Maar nu wil het kabinet die permanente bewoning op vakantieparken juist vaker gaan gedogen. Het woningtekort aanpakken. Het zou volgens het kabinet gedaan kunnen worden door bewoning op vakantieparken. Dat gebeurt nu al regelmatig in Zeeland, het meest in de Zeeuwse kustgemeentes. Maar Arjen Brinkman van Hiswa Rekron en eigenaar van camping De Paardenkreek in Kortgene ziet het plan niet zitten. Ik vind dat een verkeerde oplossing. Een recreatiepark is een park waar mensen vrije tijd, vakantiebeleving willen meemaken. En volgens mij past dat niet helemaal bij permanent wonen. Brinkman zou het op zijn eigen camping dan ook niet willen. Volgens hem gaat de vakantiesfeer verloren wanneer permanente bewoners hun alledaagse leven leiden op een vakantiepark. Jij verwacht als jij op vakantie gaat niet in een woonwijk terecht te komen met alles wat daarbij hoort. Mensen die om 6 uur naar hun werk gaan 's ochtends. Dan kom je in een woonomgeving en niet in een vakantieomgeving. Dat is mijn mening. De enige mogelijkheid die Brinkman ziet is tijdelijke, langere bewoning met goede afspraken. En het liefst in de rustigere wintermaanden. Ja, bij ons zit er echt wel eens iemand een paar maanden omdat hij op de oplevering van zijn huis zit te wachten of dat soort zaken. Maar dan maak je goede afspraken. Het is voor die tijd, dat is meestal in de winterperiode. Maar net als in de zomer, ja, weet je, dan komen mensen daar voor een weekendje of een week. In principe zeg ik nee, recreatie en toerisme is wat anders dan wonen. De provincie Zeeland vindt het niet wenselijk om vakantieparken te gebruiken om te wonen. Zij denken dat het geen oplossing biedt voor het woningtekort en dat wonen en recreëren niet met elkaar vermengd moet worden op één park. Hoe zorg je ervoor dat er ook in kleinere plaatsen in Zeeland voldoende brandweerlieden zijn? De Zeeuwse veiligheidsregio, de VRZ, begint met een proef nu om brandweerassistenten op te leiden. Met deze brandweerman of brandweervrouw light hoopt de Zeeuwse brandweer die kleinere posten open te kunnen houden. De proef begint in Drijschoor, Wolvaartsdijk en Cadzand. Als de brandweer uitrukt, doen ze dat nu met volledig opgeleide brandweermensen. Zij volgen een opleiding van 2 jaar om bij alle incidenten hulp te kunnen verlenen. Maar voor 80 tot 90% van de incidenten volstaat een veel kortere opleiding. Daarom begint de veiligheidsregio met een proef om brandweerassistenten in te zetten, zoals in Cadzand. Nou, in 2018 ben ik gestopt als vrijwilliger na 25 jaar vrijwillige brandweerman te zijn geweest. En nu 6 jaar later dient zich deze mogelijkheid aan om zeker op de post Cadzand de post te kunnen ondersteunen met weer een aanwas voor nieuwe leden. We hopen vooral nieuwe mensen te kunnen bereiken met deze functie en deze op deze manier warm te maken om bij de brandweer te komen en op deze manier te kunnen laten zien wat wij allemaal te bieden hebben en wat er allemaal in het brandweerwezen omgaat. Zeker een mooie mogelijkheid. Ik denk ook een hele mooie formule. En uiteindelijk met een verkorte opleiding te kijken naar wat zijn mijn mogelijkheden om uiteindelijk brandweerassistent te worden. Aangeschoven is verslaggever Rick Bolt. Ja, Rick, wat mag zo'n brandweerassistent allemaal doen? Nou, eigenlijk mag hij best veel doen. Het is echt niet alleen maar slangenrollen. Wat hij niet mag is binnen in huis een brand bestrijden met ademlucht. En hij mag niet werken met hydraulisch redgereedschap. Maar bijvoorbeeld buiten blussen, dat mag wel. En ook bijvoorbeeld helpen bij een ongeval. Ja, maar goed, een beetje de simpelere klussen wat je dan zo zou kunnen omschrijven. Maar wat is nou, als je nou ziet, het voordeel van zo'n brandweerassistent? Er zijn 2 voordelen. Zo'n brandweerassistent hoeft minder te trainen en de opleiding duurt maar een half jaar. En die opleiding die wordt gelijk aan het eerste halfjaar van een gewone brandweerman. En door die kortere opleiding en die mindere trainingsduur, zeg maar, hoopt de veiligheidsregio dat meer mensen zich aan gaan melden bij de brandweer.
Ja, we mikken eigenlijk wat we zien op de doelgroep. Die zeggen, ik heb wel belangstelling voor die brandweer, maar die 2 jaar opleiding voor manschap is mij toch te veel. Of ik kan het niet goed combineren met mijn werk of privé. Daar mikken we nu om te zeggen van joh, wil je de opleiding tot brandweerassistent doen, dan is de belasting die dat met zich meebrengt is lager. En dan zie je dat mensen zich op die manier toch kunnen aansluiten bij de brandweer. In Noord-Holland is al een proef geweest met de brandweerassistent en dat was een groot succes. We zien in Noord-Holland-Noord dat het echt wel animo is om brandweerassistent te worden. En dat 50% van die mensen zeggen, joh, dat is toch wel gaaf. Ik wil doorontwikkelen naar volledig manschap. Zoals wij dat ook in Zeeland zien, dan is de proef wat mij betreft meer dan geslaagd. Ja, in Noord-Holland-Noord werkt het dus. Is dit inderdaad ook in Zeeland dan de redding voor de brandweer in kleinere plaatsen? Nou, de veiligheidsregio zegt zelf dat een redding niet nodig is, dat ze meer dan genoeg brandweerlieden hebben. Wel kan het zo zijn dat het in de kleinere dorpen, bijvoorbeeld in Katzand, met behulp van deze assistenten, dat de post zelf in het dorp wel uit kan rukken, waar dat soms nu niet kan. En daardoor is de brandweer sneller ter plaatse en kan dus ook sneller beginnen met het blussen van de brand. Rick Bolt, dankjewel. Bij een botsing op de delingsdijk tussen Brouwershaven en Kerkwerve zijn 2 ernstig gewonden gevallen. 2 personenauto's botsten daar op elkaar. Door de klap raakte één van de auto's van de weg om in een lager gelegen sloot tot stilstand te komen. De brandweer heeft de inzittenden van dit voertuig uit de auto moeten knippen. De 2 bestuurders zijn allebei met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Eerder vanochtend was er al een ander ongeluk bij Kerkwerve. Een auto botste op een vrachtwagen op de N59. Maar de schade bleef daar beperkt. Door blikseminslag ontstond gisteravond laat brand in het rieten dak van een woning in Capelle. Daarbij raakte niemand gewond. Om de brand te bestrijden moest een deel van het rieten dak verwijderd worden. Wielrenster Shirin van Anrooy uit Capelle, hier op archiefbeeld, doet niet mee aan het EK op de weg aanstaande zaterdag in België. Van Anrooy heeft een blessure, maar wil daar niet veel over kwijt. Ze stapte vorig weekend ook al af tijdens de Ronde van Romandie, een 3-daagse World Tour koers in Zwitserland. En daarna is ze voor medisch onderzoek teruggekeerd naar Nederland. Inwoners van de gemeente Terneuzen keken op toen dit weekend bekend werd dat ook hun gemeente kandidaat is voor de vestiging van nieuwe kerncentrales. Volgens het gemeentebestuur is er dan eigenlijk maar 1 plek mogelijk. Het gebied van de Mosselbanken en de Paulinapolder tussen Hoek en Biervliet. Maar daar moeten ze toch even wennen aan het idee. Het stadje Biervliet met ruim 1500 inwoners ligt er rustig bij. De dag nadat bekend werd dat ze heel misschien kerncentrales in de achtertuin krijgen. Dat was niet voor iedereen een aangename verrassing. Ik was er heel verbaasd om, want ik denk, ja, Terneuzen, waar komt dat opeens vandaan? Ik denk, hallo, straks 2 in Borselen en dan ook nog 2 hier. Ja, dat vind ik echt niet kunnen. Ik snap dat er alternatieven gezocht moeten worden voor de fossiele brandstof. Ik snap ook dat er gekeken wordt hier in de buurt, in Zeeland. Maar ik vind het wel plots toch wel lastig om te bevatten dat het vlak bij mijn huisdeur komt. Naast deze mensen heb ik nog een paar inwoners uit Biervliet gesproken, maar die wilden niet voor de camera reageren. Zij zijn niet tegen de mogelijke komst van een kerncentrale, omdat de kerncentrales bij Doel en bij Borselen ook dichtbij zijn. En zij zeggen dat dankzij industrie van bijvoorbeeld Douw hier in de buurt er juist heel veel werkgelegenheid is in de omgeving. Aanstaande maandagavond is er een informatiebijeenkomst waar de gemeente en medewerkers van het ministerie uitleggen hoe het proces verder gaat. Inwoners uit de buurt en dus ook uit Biervliet kunnen zich daarvoor aanmelden. Onderzoeker Walter de Miliano uit Oostburg weet het zeker. Sorghum is het graan van de toekomst. 15 jaar geleden startte hij een proef met sorghum. En dat is een graansoort uit Afrika. Dat staat inmiddels al 2 meter hoog op het land van de Miliano. Het lijkt hier op een veld vol mais, maar niets is minder waar. Want dit moet het graan van de toekomst worden. Sorghum. Een graansoort die na 15 jaar onderzoek groeit in Zeeland. Het kan tegen droogte en sorghum is daarnaast ook erg duurzaam. En tot onze grote verrassing heeft Zeeland een nieuw product opgeleverd wat zelfs tot commerciële producten geleverd heeft. Dus het gaat verrassend goed. Aan het sorghum te zien lijkt het heel erg groot. In de zomer kan het zelfs meer dan 2 meter worden. Maar het graan staat nog in de kinderschoenen. Dit is nog maar de eerste generatie
van een kruising die effectief geslaagd is. En dat heeft dus 15 jaar geduurd voordat dat op een Europese rassenlijst staat. Dit perceel is nog een prototype. De onderzoekers gaan nu kijken wat er nog verbeterd moet worden. Het gewas is geschikt als voer voor dieren, maar er kan ook brood en bier van gemaakt worden. Maar in de winkel zullen er voorlopig nog geen sorghumproducten te koop zijn. Onze economie zit zo in elkaar dat als jij een biertje wil maken, dan moet je 100.000 ton hebben. Dat is het nog niet, want er zijn nog maar 100 hectare. Dus dat is eigenlijk de reden waarom je het nog niet op de schappen ziet liggen in grote getallen. De wet zorgt ook dat het heel moeilijk is om zomaar een gewas te introduceren, want je moet in Nederland overal certificaten voor hebben. Dus er zijn nog geen certificaten bij de boeren om het te leveren. Ze kennen het nog niet. En dat is dus de eerste rem op de ontwikkeling, de wetgeving. In landen als Brazilië en Midden-Afrika is sorghum een van de bekendste producten. De onderzoeker heeft er ook goede hoop voor in ons land. Ik heb altijd gezegd, 50 jaar van nu zal sorghum net als maïs een heel belangrijk gewas zijn in onze omgeving. En we hebben nu ineens een efficiënt gewas voor de landbouw. Wat efficiënter is dan wat we tot nu hadden. Dus ik verwacht dat die efficiëntie uiteindelijk de doorslag zal geven dat het heel populair gaat worden. En misschien is dit wel het toekomstige beeld in Zeeland. Af en toe probeerde de zon het vandaag in Zeeland even. Maar voor de rest regen en ook wel onweer bij een temperatuur van zo'n 15 graden. En pas dit weekend wordt het wat droger. En dan te bedenken dat we vorige week nog op het strand lagen. Meer nieuws op onze site, de app en social media. Daar onder meer over de nieuwe single Levenslang van Bluff. Pascal Jacobsen vertelt er meer over. Ja, het is eigenlijk natuurlijk een heel vrolijk liedje. En eigenlijk gaat het natuurlijk gewoon over een midlife crisis. Er staan daar een paar oude mannen een liedje daar te zingen. Ben ik echt wel zo blij als ik lijk. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.